Warface zo meteen. Warface zeker. Ja, ik vind hem gewoon een fucking baas. En al helemaal alleen, maar ook samen met andere homeboys, want die samen kunstbaaien. Ging sowieso over dit. Maar Adaro en help met frequenties komen volgens mij ook, weet ik niet zeker. Ik denk, ik ga er gewoon heen, ik zie wel of ze komen. Ik denk toch wel noise controllers. Die komen straks bij de main stage. Ja, dat is toch mooi. En dan ga je gewoon naar huis? Nee, dat niet. Oh. See my guys whipping it out. Noise controllers. Face modulators. Go! Hey, Tani, wat kunnen jouw fans in de toekomst nog bij jou verwachten? Een hoop plezier, feest, vette muziek. Misschien wel een eigen biermerk, weet ik veel. Dat klinkt wel goed. Ja, toch? Dat is goed toch, Oudoe? Wat het eigenlijk heel vet maakt is dat het eigenlijk helemaal niet zo ver van Leeuwarden is, maar gewoon 3 kwartiertjes rijden is. Gewoon een lekker gezellig feestje, iedereen is lekker in de mood, helemaal geen glazen, niks. Lekker wat biertje drinken. Nee, gaat lekker. Ah, fucking Daro. Jou zo te zien draaien is gewoon een feestje op zich. Heb je het altijd zo naar je zin? Het ging helemaal los en ik zat er gewoon helemaal in. Ik vond het echt te gek, ik sta gewoon zelf ook te genieten. Mainstage of Decade? Vraag heel fijn over. Wat wil jij graag beantwoorden? Decade. Lekker oldschool, harde beats en gewoon stampen. Dus dat. Ik kan niet zo goed hakken hoor. Ah, laat zien. Nee hoor, moeilijk even. Ik voel gewoon, mensen zijn veel meer bezig met de muziek en minder met gezien worden, leuk zijn. Mensen komen echt gewoon helemaal los te gaan en gewoon scheid hebben in het weekend en gewoon echt feesten en houden van. How did you meet? Facebook is everything in my opinion, so we just contacted. I really love this guy. We actually met on Tinder. Yeah. Volgens mij tweede keer voor mij Indicator. Vorig jaar was mij ook afgesloten. Maar dit ging toch nog wel even een tandje harder hoor. Zo, je houdt hier van beuken man in Groningen. Altijd is die dikke party als ik in Noorden ben. We maken jullie een beetje. Ja, zeker. Ja, mooi feestje toch? Ja? Ik ben helemaal de kwijt weg. Ben je ook een beetje nat? Ik ben drijfnat. Want je hebt je aardig in het zweet gewerkt. Ja dan. Ja, ik vond het niet grappig. Was Wouter zijn grap? Niet grappig, ja, Wouter. Wouter, jongen, kom maar met wat beters man. Barkfeest gaat nog even door. Het was een gek feestje. Zorg ervoor dat je de volgende keer erbij bent, want je hebt echt iets gemist.